Lieve beste vrienden, het is nog steeds 21 februari 2024. En wij zeggen precies hetzelfde. Un love you. We houden van elkaar. Waar u zich ook bevindt op de wereld. We blijven van elkaar houden. En het komt omdat we van Suriname houden. En omdat we van Suriname houden, kunnen we niet anders als eerlijk zijn tegenover elkaar. Want zijn we dat niet, dan vervallen wij in de alom bekende leugen. Lieve vrienden, we moeten eerlijk kunnen toegeven wanneer dat ding goed gaat en wanneer het fout gaat. En op dit ogenblik, al een hele tijd lang, moet ik u zeggen, het deugt niet. En u moet niet moe worden om het te horen, omdat het op een aantal manieren niet deugt. Onlangs hoorden we de minister van Defensie verklaren dat er hulp geboden wordt. Medisch zijn er een aantal dozen binnengekomen. Een Amerikaanse ambassadeur was erbij met een aantal manschappen die die dozen zijn komen brengen. Geweldig! Een prachtige actie. En ondertussen blijf ik aan u voorhouden dat men uit de geschiedenis niks heeft geleerd. Hulp komt niet zomaar. Hulp komt niet omdat men van mensen houdt. Hulp komt omdat men ruikt dat er iets te halen is. Mijn vrienden, hoe vaak moet ik het u voorhouden? Ze houden niet van ons, van Suriname. Ze houden van het geld. Dat is de drijf. Je denkt dat je hulp krijgt. Maar eigenlijk zit direct na die hulp zijn de grijpgrage klauwen er. Beste vrienden, ik verzin dit niet. Dit is wat er in de hele wereld is gebeurd. Bij de geweldige hulpacties. Beste vrienden, wanneer je zo geweldig humanitair bent ingesteld, dan is mijn vraag, waarom worden die Palestijnen en Hamas gebombardeerd? Met de wapens van dezelfde mensen die jou nu hulp komen brengen. Beste lieve vrienden, incidentori. De Griekse mythologie vertelt ons het verhaal van Troje. De stad die belegerd werd door de Grieken. En de Grieken konden die stad niet innemen. Ten eerste was het compleet ommuurd, dus hoge muren. En op die muren waren soldaten en alles wat maar mogelijk is en wat ze konden gooien. Beste vrienden. En natuurlijk een grote ophaalbrug. En die Grieken, die stonden al een hele tijd daar. Hun schepen waren op zee. En hun manschappen, hun soldaten op de grond. En ze konden Troje niet innemen. Toen bedacht Odysseus, een van de Griekse goden,
een list. En hij liet een gigagroot paard van hout bouwen op wielen. En dat paard was hol. In dat paard verscholen zich Griekse soldaten. En de Grieken, die over waren, de gigantische hoeveelheid voor die tijd, die gingen terug naar hun schepen en zij lieten zich netjes door de wind afdrijven en gingen schuil achter eilanden. En de Trojanen hadden dat gezien. Niet dat die Grieken achter die eilanden waren. Nee, die dachten, ze hebben het opgegeven. Ai, Ophono, kies dan mooi. Kijk, ze hebben een houten paard voor ons gelaten. Ai, boy. Dus, wat deden de Trojanen? Zij trokken met man en macht het paard naar binnen. Over die brug, binnen de muren van Troje. En op dat moment vierden zij de overwinning op de Grieken. En ze dronken en sopen en hadden een man. He, my tiny man. Ja, de sterrenman had een feest. De feest. Dan alles aan die. Hoe was alles aan een feest. En in de nacht, toen ze stomdronken waren gefeest, stomdronken waren, klommen de soldaten, de Griekse soldaten, uit dat paard. En ze vernietigden heel Troje. Ze namen de stad in. En het was afgelopen. Wat was er nou gebeurd? De list van Odysseus, die had ervoor gezorgd dat de Grieken om de tuin waren geleid. En vandaar komt het oude spreekwoord: vertrouw de Grieken niet, ook al komen ze met presenten. Beste vrienden, evenzo hebben wij presentjes gekregen in Afrika. Vertrouw die Grieken niet. Kijk altijd wat ze willen hebben. Want daar gaat het om. Krishna Mathura. Mevrouw minister. Jereno. Als Suriname niks had te bieden, geen goud, geen olie, vooral geen olie en gas, dan had jij nooit de hulp gekregen. En daarom zeg ik nog steeds tegen mijn Sernamang: die Griekse mythologie is interessant. Umlesi moro. Want alles wat er gebeurt staat geschreven. Het is al gebeurd. We moeten alleen leren van de voorbeelden. Maar wij lezen niet, want we zijn onnozel. We rennen aan achter partijen, partijbonzen. Want wij denken dat die partij iets voor ons gaat doen. Daar gaat het om. Dat mijn partij komt, dan moet veel boko boko money. Ja, soort money of je niet. Pa money et boko. Na ser na money of furu. Je praat money boka. Fa. Dat na fiti. En om
die partijsituatie zodanig te maken dat het eigenlijk een onneembare vesting is, heb je natuurlijk hulp nodig van buiten. En dat is wat mevrouw Matura ons heeft gezegd. Mijn verhalen, mijn vertellingen, mijn theorie is die van ervaring op wereldniveau. Daarbij wijs ik u er steeds op dat er altijd in alle situaties voorbeelden zijn wat je wel en wat je niet moet doen. Afrika, heel Afrika is ingenomen met listen. En die rijke landen hebben het verdeeld in stukjes en beetjes. En een kardening, jij bent zo, jij heet zo, jij heet zo. Beste vrienden, Sosa Fufuru. Nu pas komt Afrika erachter, heel laat, dat they have to unite. Because if they do not unite, they are going to lose the fight. Maar Suriname denkt nog steeds dat we dat ding hebben uitgevonden. We hebben het wiel uitgevonden. Hé! Hey. Troje, het paard van Troje, was op wielen. En die zijn rond, niet vierkant. Beste vrienden, u moet dat ding doorzien. Alleen dan zult u uzelf kunnen opbouwen. Let op. Wat wij zullen zijn is wat we van onszelf hebben gemaakt. En tot nu toe is het soso. Tau patja patja. Je onderwijs. Daar ga ik het straks weer over hebben. Is kloten, was kloten en is nog steeds een rotzooi. Beste vrienden, het deugt totaal niet. Wij gaan met Suriname in de tijd, we gaan terug in de tijd van de Afrikaanse koningen. Geen enkele koning heeft iets gebracht voor Afrika. Oh, hoe zielig zijn we. We vechten aan elkaar en terwijl we vechten, komt de derde en hij neemt dat hele zootje mee. Beste vrienden, wij staan op dit ogenblik op het punt dat we midden in een oorlog terechtkomen in het Midden-Oosten. In Oost-Europa. Er hoeft maar één lunatic, één gek, op een knop te drukken. En I hear gonna tap with a trompetje, patja. Wat ze weten is dit Suriname behoort tot een het veilige gebied waar wij in relatie tot andere landen minder last zullen hebben van de ellende wanneer de derde wereldoorlog uitbreekt. En daarom zorgen andere landen dat ze hier in het hele Caribisch gebied trouwens, in Latijns-Amerika, is een veilig gebied. Daarom zorgen ze dat ze hier voet aan wal krijgen. Maar wij rennen achter partijtjes aan. En wat ik zeg, dat is helemaal niet interessant. Wat is zo'n polyambal? Narki. Beste vrienden. Me barju. Tata Ambay Lafi en me ook toe in Lafu. Want Sanne Moetegi. Vertrouw de Grieken niet. Ook al komen ze met geschenken. En ik moet je eerlijk zeggen, toen ik een jongen van 7 was, had ik een tante Lulu. En tante Lulu had dit als een soort spreekwoord.
En ze vertelden het aan ons. En sinds toen ben ik geïnteresseerd geraakt in die Griekse mythologie. U moet dat doen. Ik zal u regelmatig een paar prachtige verhalen voorhouden waaruit wij kunnen leren. Paramaribo groet u, Devi rustig jaren.